Is de gsm schadelijk voor de gezondheid? Wie volmondig ja durft te zeggen, wordt afgestraft. My house was set on fire. Wetenschappers zeggen dat ze systematisch tegengewerkt worden door de machtige industrie. Da wird sehr schnell versucht, einfach auch das Privatleben von Wissenschaftlern zu zerstören. Hoe groot is de lobby? En hoe geloofwaardig zijn wetenschappelijke onderzoeken nog? Kan je kanker krijgen van je gsm? Dat is de vraag die al even oud is als de gsm zelf. Al meer dan 20 jaar lopen er onderzoeken naar de gevolgen van gsm-straling op de hersenen. Een vraag is hoe betrouwbaar die onderzoeken zijn. Want veel wetenschappers zeggen dat ze tegengewerkt worden en dat de machtige telefonie-industrie hen wil doen zwijgen. De mobiele telefoonindustrie heeft zich razendsnel ontwikkeld. Vandaag is het een van de grootste en machtigste industrieën ter wereld. In 1993 waren er 34 miljoen mobiele telefoons in gebruik. 20 jaar later, in 2013, zijn dat er 6,8 miljard. In het Westen alleen al zijn er meer gsm-contracten dan mensen. Maar het stralingsniveau door mobiele telefonie is evenredig toegenomen en blijft dat ook doen. Straling die in contact komt met het menselijke lichaam wordt geabsorbeerd door weefsel. Om ons te beschermen tegen de verhoogde straling werd een drempelwaarde bepaald. SAR, de specifieke absorptieratio. Volgens de handleiding van gsm's is onze veiligheid gegarandeerd als de waarde onder 2 watt per kilo blijft, op voorwaarde dat het toestel op 1,5 centimeter van ons lichaam blijft. We volgen reportagemaker Klaus Scheidsteger. Hij had gehoord over patiënten met een hersentumor in de VS die een schadevergoeding eisten van de hele mobiele telefoonindustrie. In 2005 begint Klaus een onderzoek bij de Wereldgezondheidsorganisatie. Hij heeft een afspraak met Australiër Dr. Mike Repacoli, een onderzoeker van mobiele communicatie. Repacoli onderzocht de invloed van elektromagnetische velden op muizen en hij ontdekte een verhoogde kans op kanker zodra de muizen in contact kwamen met stralingen. My study was looking at transgenic mice that were predisposed to get lymphoma, and we found an increase in lymphoma from the radiofrequency signals. And we spent 6 months going through that study to find out what we did wrong, because we thought, heavens, we don't know why there should be an increase in lymphoma, and we still don't know. Het vreemde is dat de wetenschapper zijn eigen onderzoek in vraag stelt en niet direct een verband legt tussen de stralingen en de kanker. No one is immune from something going wrong within a study or a study producing results that are totally unexpected. So this is why WHO has a rule that before something can be used in a health risk assessment, that we have to replicate that study. Het was duidelijk dat Repacoli instructies had gekregen van de mobiele telefonielobby toen hij zijn eigen onderzoek in vraag stelde. Nu alleen nog zeggen dat alles veilig is. Mobile phone users just want to know, is it safe to use a mobile phone? And we say, from all the evidence we have, and we've accumulated a large number of studies now, because of this research that's been ongoing, we have not found any evidence to suggest that these phones are not safe. Dat was het officiële standpunt van de Wereldgezondheidsorganisatie. Voorgesteld en verspreid door een man die zijn eigen bevindingen ontkent. In zijn rol als expert van de Wereldgezondheidsorganisatie in elektromagnetische velden reisde Repacoli 10 jaar lang de wereld rond om te verkondigen dat mobiele telefoons onschadelijk zijn. Toen we de man vroegen waar de fondsen vandaan kwamen, was het antwoord veelzeggend.
Your budgets, where do they come from? We have budgets that come from national governments, professional societies and industry, but the funding that comes from industry has to go into a separate pot, and then it's provided to WHO. We have a collaborating institution that will collect funds from all over and then just provide the money from WHO, and we don't need to know where it came from, or will we allow any influence from donors. So it's very important that we're not tainted by industries. Dr. Mike Repacoli ontving jaarlijks €135.000 van de mobiele telefonie-industrie, plus extra bonussen voor evenementen, reiskosten en vergoedingen. Hij had de WGO-regel overtreden, die stelt dat het verboden is om rechtstreeks geld van de industrie in ontvangst te nemen. Dr. Repacoli ontkende het niet. Hij verliet de WGO in 2006 en werkt nu officieel als consultant voor de industrie. Maar wie zit nu eigenlijk achter de mobiele telefoonindustrie? Een machtige vereniging, de CTIA, die gevestigd is in Washington D.C. De CTIA is een organisatie van alle grote spelers uit de sector van mobiele telefoons. Daarom wordt de CTIA nu de draadloze vereniging genoemd. In 1993 was het de CTIA die het grootste onderzoeksprogramma ooit rond mobiele telefoons opstartte, met een budget van $25 miljoen. In de zomer van 2005 werd Klaus voorgesteld aan de man die het onderzoek moest leiden voor de CTIA. Dr. George Carlo. Deze medische wetenschapper en jurist richtte het Onderzoeksinstituut voor Draadloze Technologie op. Hij moest het wetenschappelijke bewijs leveren dat mobiele telefoons onschadelijk zijn. Maar de industrie koos de verkeerde man. Carlo is iemand die vandaag nog steeds probeert om de waarheid bloot te leggen. You have studies that show problems or potential problems and studies that are inconclusive. Now the industry spins the science and they put it out there for public consumption as though these studies are evidence of safety. It is scientific fraud. De problemen die Dr. Carlo vond moesten worden toegedekt, maar hij maakte ze openbaar. From ABC News World Headquarters in New York, this is World News Tonight with Peter Jennings. Good evening. We're going to begin this evening with a subject that sooner or later occurs to millions of people who use cell phones. Are they safe? Can you get cancer from a cell phone because it's so close to your head? Almost 400 million people in the world, 80 million people in the U.S. are using cell phones now. The cell phone industry has always said they're safe. But now, in an exclusive report compiled by ABC's Brian Ross, the man who was in charge of the industry research program says this is not necessarily so. 6 years after the cell phone industry gave him $25 million for scientific research it hoped would prove cell phones safe, Dr. George Carlo has come to this conclusion. We've moved into an area where we now have some direct evidence of possible harm from cellular phones. I'm on this thing every day. Breaking ranks for the industry and incurring criticism even from one of his own colleagues on the study. Dr. Carlo tells ABC News research he oversaw suggests two potential problems: genetic damage, which can be a precursor to cancer and other diseases, and an increased risk of a rare type of brain tumor. In de openbaarheid treden zou zeker zijn tol eisen. George Carlo kon al raden wat er zou gebeuren als hij een gevecht met de machtige mobiele telefoonindustrie zou aangaan. Maar hij had nooit gedacht dat het zijn leven helemaal op zijn kop zou zetten. When those first findings came through, I was first concerned about
okay, this is not good for consumers. There are a couple 100 million people out there using these things, and this does not look good. But I would be remiss if I didn't tell you that I also became concerned about myself, because I knew that going public and sort of standing behind the science that we had conducted, and this was very, very good science, was going to change the way I was perceived in public. I knew it was going to end my research career, and it did. I didn't expect that it was going to have the impact on, the impact on my family. And I think that life has been very different because of it. But there's nothing I would do differently. Shortly after we had the first findings that were negative and began talking about them, my house in out on the Chesapeake Bay was set on fire, burned to the ground. The authorities concluded that it was arson. Never been able to solve who did it. Dr. George Carlo verdween voor een tijdje, maar bleef achter de schermen verder werken. In de zomer van 2005 nam hij reportagemaker Klaus mee naar zijn nieuwe werkgever, het prestigieuze advocatenkantoor Morgan Road & Morgan Road. Dit advocatenkantoor, dat ondertussen belast was met de grootste gerechtelijke procedure ooit tegen de mobiele telefoonindustrie, had een briljante en tegelijk delicate zet gedaan door Dr. George Carlo als consultant aan te nemen. Nu hij in hun team zat, was het advocatenkantoor bereid om miljoenen dollars te investeren in de rechtszaken. In het Amerikaanse rechtssysteem wordt van de advocaten van de aanklagers verwacht hun eigen geld te investeren in een zaak. I know the European system also is where the loser pays all the fees as well. We don't have that system ordinarily here. So you have to be well funded, and you have to be able to, shall we say, prosecute your case to its finality. And you have to know you'll be able to do it before you take the case. Because the defense has to know you can do it. If they think that you are reluctant to proceed to the end, or if they think, as I said before, that you're not funded, or you don't have the expertise or the firepower, that's a wonderful weapon for them. So you have to understand that you're not going to be able to persevere unless you have those weapons. Met Dr. Carlo als geheim wapen investeerde het advocatenkantoor in 6 hersentumorzaken. 6 Amerikanen die hun kanker toeschreven aan het frequente gebruik van mobiele telefoons. De eerste schadeclaim, ingediend in 2001, kon op veel media-aandacht rekenen. The latest controversy involving cell phones and brain cancer is unfolding here in Chicago. It centers around the story of a cell phone technician who spent the better part of a decade working with dozens of cell phones for hours a day. And now he is alleging it is the tools of his trade that caused his brain cancer. You are looking at an X-ray of the brain of Michael Murray. The white mass to the right is the cancerous tumor he had removed. Murray was a cellular technician for Motorola. Is there any doubt in your mind that your work with cell phones caused your brain tumor? I have no doubt of is the use of the cellular phone at work, because I would put it to my left ear. To compound matters, Michael Murray often tested the cell phones at peak signal strength with a signal booster for hours at a time.
that would put the phone at maximum power. That would be the highest power level. And like the others, Michael Murray believes the cellular phone industry has placed profits ahead of its public responsibilities. I feel they know. They have to. In this fact statement to the I-Team, a cell phone industry spokesman states there is no public health threat from the use of wireless phones. He points to the industry's $25 million 5-year commitment to study the issue. Het opzettelijk verkeerd weergeven van bevindingen was iets wat Dr. Carlo maar al te goed kende. In many cases, what was presented by the WTR in terms of findings and significance was represented differently by the industry, where we would have a press conference. The industry then got to the point where they would schedule a press conference to compete with our press conference. So they would tell the media, this is what they said, but this is what they really meant. De advocaten interpreteren deze verbanden als opzettelijke misleiding. Opzettelijke misleiding is dus een cruciaal punt voor de aanklager. De resultaten van het onderzoek dat Dr. Carlo 6 jaar lang gevoerd heeft, zouden de mobiele telefoonindustrie wel eens fortuinen kunnen kosten. In each case we've been seeking in excess of $150 million. Why that high? Well, these are serious injuries that are causing damages both to loss of income, to medical bills, and as well as pain and suffering. We're alleging that they intentionally misrepresented, misled these plaintiffs as well as the public by indicating that there was no negative or ill effects of cell phone usage when in fact they knew that that wasn't true. So we are also seeking these special damages because of the seriousness of their intentional tortious acts. Hollywood-acteur Dino Schofield is een van de cliënten van het advocatenkantoor dat het opneemt tegen de mobiele telefoonindustrie. Schofield moest zijn veelbelovende carrière opgeven nadat bij hem een hersentumor zo groot als een tennisbal verwijderd was. Hij overleefde de operatie, maar zijn toestand blijft zorgwekkend. Schofield was ook een frequente gsm-gebruiker. De tumor ontwikkelde zich aan de kant van zijn hoofd waar hij zijn gsm hield. I am right-handed. I always had the cell phone on my right-hand side. I've been a cell phone user since they came out with the old shoebox. Als de advocaten van Schofield kunnen bewijzen dat de straling van zijn gsm zijn kanker veroorzaakt heeft, dan kan dat een golf van rechtszaken ontketenen. Eén enkele overwinning van €135 miljoen voor de eisende partij kan een hele industrie failliet doen gaan. Nu is het nog steeds David tegen Goliath, maar deze advocaten zouden geen lange, dure en complexe rechtszaken aanspannen tegen zo'n machtige industrie als ze geen onomstotelijk bewijsmateriaal hadden. In het onderzoeksinstituut voor draadloze technologie van George Carlo werd alles netjes geregistreerd en gedocumenteerd. These are all the documents that have been accumulating since 1993, and we're making sure that they're all kept in a very safe place. In 1995 werd door professor Om Gandhi in Rome al onderzoek gedaan. Hij gebruikte voor het eerst zogenaamde computertomografie om te tonen hoe diep de straling van een gsm het hoofd binnendringt. Hoe jonger het kind, hoe dieper de straling. Kinderen hebben een zachtere oorschelp, een dunnere hoofdhuid en een dunnere schedel, waardoor ze aanzienlijk meer straling absorberen. De SAR-limiet houdt daar geen rekening mee. Dat is de reden waarom onderzoekers zich toen ook al zorgen maakten om jonge gsm-gebruikers. In sommige landen, zoals in het Verenigd Koninkrijk, krijgt het gevoelige onderwerp meer aandacht. This is the way we go to school, go to school, go to school. This is the way we go to school on a cold and frosty morning. This is the way we use our phones, use our phones, use our phones. This is the way we use our phones on a cold and frosty morning. This is the way we don't
ourselves, dose ourselves, dose ourselves. This is the way we dose ourselves with microwave radiation. This is the way the tumour grows, tumour grows, tumour grows. This is the way the tumour grows. Time to leave the warning. Straling is onzichtbaar. Alleen het succes van de industrie is zichtbaar. Het duurde 8 lange jaren vooraleer het juridische geschil voor de burgerlijke rechtbank in Washington D.C. kwam. Voor de mobiele telefoonindustrie is de rechtszaak een kwestie van overleven. Straks in deel 2. Journaliste Tina Goebel ontdekt een lastercampagne tegen de wetenschappers die de gevaren van mobiele telefoons aantonen. Das ist ein Wahnsinn, finde ich, dass da Leute mit wirklich schweren Vorwürfen konfrontiert werden. Das ist mittlerweile wie ein heißes Eisen, weil die Angst haben, dass sie da nicht nur wissenschaftlich, sondern auch teilweise persönlich zerstört werden, so wie man es da in Wien erlebt hat. We kunnen niet meer zonder. Gemiddeld kijken we 285 keer per dag op onze telefoon. Maar kan de gsm ons ook ziek maken door de elektromagnetische straling? Wetenschappers die zeggen van wel, voelen zich bedreigd door de machtige telefonielobby. December 2013. Reportagemaker Klaus is al 8 jaar bezig met een onderzoek over de mogelijke hersenschade die mobiele telefoons kunnen veroorzaken. Hij ontmoet opnieuw Dr. Carlo, de eerste die een verband aantoonde tussen het gebruik van gsm's en hersentumoren. Hey George. How are you, my friend? Welcome to Washington. Thank you. Come in. Good. So George, now 8 years after our first interview in Washington D.C. and unbelievable evolution of a technology that now has reached like 6 billion people around the world. At this time we were talking about 1.4 billion people. Many of the people use 2 phones. In the Western countries we have like more phones than members of the population. It's incredible, and maybe they already won. The industry won. Well, I mean, the impact, of course, you know, those devices change lives, most lives for the better. You know, people run businesses from those devices. So the simple phone that we were studying back in the 90s doesn't even exist anymore. You know, it's so that the force of the technology has really imprinted itself in everything around the world, in business, in politics, in education. So this is one of the reasons why something like this litigation, there's so much inertia, because you're up against forces that are unprecedented. The truth of the matter is sort of in the gray area. And you have one opinion on one side, which is that there are some serious dangers here. And you have another opinion on the other side, which is there are no problems. And what gets reported to the public is that you have 2 differing opinions. Therefore, they cancel each other out, and there's not a problem. That's not the case. We know that there are effects. You know, there are thousands and thousands of people around the world who are electrosensitive. There's no doubt that there's a link between these, you know, information-carrying radio waves and the symptoms of electrosensitivity. There's no question about that. In Washington begint een groot proces tegen de mobiele telefoonindustrie. Dr. Carlo neemt daar het voortouw en heeft een team van experts samengesteld. Professor Edelkofer. Nice to meet you. Nice to meet you, Good sir. to see you. It's a pleasure. So, I've heard a lot about you. Well, and it's a pleasure for me to meet you here to talk with you. In 2004 publiceerde het laboratorium van de Medische Universiteit van Wenen alarmerende resultaten van een onderzoek.
Straling van mobiele telefoons kan de structuur en de functie van menselijke genen beschadigen, zelfs ver onder de SAR-limiet van 2 watt per kilogram. Uit de studie blijkt duidelijk dat de wettelijke SAR-limiet de consument niet voldoende beschermt. De DNA-schade bevestigde min of meer het onderzoek van Dr. Carlo. De wetenschappers waren het er toen al over eens dat er dringend actie ondernomen moest worden om de consument beter te beschermen. Maar de mobiele telefoonindustrie voerde liever eerst nog haar eigen onderzoeken. If we cannot change the ratio between industry-controlled research and independent research, not much can be changed. It will go on another 10, 15 years. And if we are unlucky, very unhappy situation, then the problem cannot be hid anymore because the interval is long enough to show whether the cancer rate, the brain cancer rate increases or not. But what a catastrophe that we are in the position to run with open eyes into a field experiment, not knowing the possible outcome. Isn't that a catastrophe? In 2004 nam professor Adelkofer reportagemaker Klaus al mee naar Wenen om hem voor te stellen aan zijn collega-onderzoeker, de arbeidsgeneesheer Dr. Hugo Rüdinger. De 2 ervaren onderzoekers waren verbaasd dat de waarschuwingen van hun studie niet ernstig genomen werden. Wir haben gezeigt, aufgrund der Reflexdaten, dass hochfrequente elektromagnetische Felder die Gene schädigen können. Wir können nicht mehr sicher sein, dass nicht doch eben Schäden auftreten, die zu einer Gefährdung der Gesundheit der Handybenutzer führen. Wir können gegenwärtig nicht ausschließen, ob nicht in 15, 20 Jahren die Häufigkeit von Hirntumoren deutlich ansteigt. Nehmen wir doch die Hinweise bei den elektromagnetischen Feldern jetzt ernst und warten wir nicht noch 40 Jahre, bis wir vielleicht was sehen. De waarschuwingen van de wetenschappers ergerden de industrie. Het was een duidelijke boodschap, misschien te duidelijk. Het vervolgonderzoek van de studie werd niet goedgekeurd. Er volgde zelfs een lastercampagne tegen de wetenschappers. In 2008 wijde het Duitse nieuwsmagazine Der Spiegel 2 artikels aan een vermeend vervalsingsschandaal. De studie en de naam van professor Rüdinger werden door het slijk gehaald. Hij zou een affaire gehad hebben met zijn laboratoriumassistente die de gegevens gemanipuleerd had uit liefde voor de professor. Volgens journaliste Tina Goebel een fictief verhaal, een karaktermoord. Ze noemt het een lastercampagne die niets met wetenschap te maken had. Das ist ein Wahnsinn, finde ich, dass da Leute mit wirklich schweren Vorwürfen konfrontiert werden. Und also man sieht, dass dieses Thema Mobilfunk, es bleibt nicht bei der Wissenschaft und da wird nicht mehr sachlich diskutiert, sondern da wird wirklich, das geht sehr schnell ins Persönliche, da werden sehr schnell Geschütze aufgefahren. Da wird sehr schnell versucht, einfach auch das Privatleben von Wissenschaftlern zu zerstören. Haar artikel Strahlenschmutz bracht dit schandaal aan het licht, tot grote verbazing van vele van haar collega's. Das fand ich auch interessant, dass auch international andere Journalistenkollegen das sehr verwundert waren, dass ich überhaupt so einen Artikel, so einen kritischen schreiben kann. Tina Goebel verdiepte zich in dit moeilijke onderwerp en deed haar opzoekingswerk heel grondig.
Die Forscher, mit denen ich gesprochen habe, die finde ich deswegen wirklich seriös, weil sie sind sehr kritisch und das sind keine Menschen, die jetzt hergehen und sagen würden, okay, die Handys bringen uns alle in 10 Jahren um. Was nicht sein kann, ist, dass man Forschung stört, aus Angst, dass das Ergebnis einem dann schaden könnte. Ja? Also hier wird versucht, einfach eine Forschung im Keim zu ersticken. Das finde ich wirklich schwer bedenklich. Tina Goebel krijgt vertrouwelijke informatie van een breed netwerk aan contacten. Ze is er zich van bewust dat 2 wetenschappers uit Wenen een belangrijke rol zullen spelen in het proces tegen de mobiele telefoonindustrie in de rechtbank in Washington. Ich bin auch sehr gespannt, was bei diesem Prozess herauskommt. Ich kenne ja diese Protagonisten jetzt schon seit Jahren und habe miterlebt, wie es denen erging. Und weiß auch von Forschern, die wirklich da auch dran waren, die gesagt haben, ich möchte nie wieder irgendwas mit Handystrahlung forschen, denn wenn ich da drauf komme, dass das gesundheitsschädlich ist, dann zerstört mich die Lobby. Also da gibt's wirklich schon seitens der Wissenschaftler Bedenken, die einfach diese Forschung nicht mehr anrühren wollen. Das ist mittlerweile wie ein heißes Eisen, weil die Angst haben, dass sie da nicht nur wissenschaftlich, sondern auch teilweise persönlich zerstört werden, so wie man es da in Wien erlebt hat. Reportagemaker Klaus heeft nog een afspraak met een andere hooggekwalificeerde wetenschapper. De Russische professor Igor Belyaev, een stralingsexpert die ooit nog geheim onderzoek naar de effecten van straling voerde voor de regering in Moskou. Later ging hij naar de Universiteit van Stockholm, maar zijn kritische houding tegenover mobiele communicatie wordt hem niet in dank afgenomen. Belyaev moest opstappen, maar vond een nieuwe kans in Slowakije. Hier stelde hij een nieuw jong team samen om gericht onderzoek te doen naar de impact van straling op onze cellen. Maar ook in Slowakije wordt Belyaev uiteindelijk gedwarsboomd. And you think you can find safe? Yes, but I think that it's a matter of huge state or multinational programs. It's not anymore a question of some specific selected scientific teams. Because we know already too much. If you don't close our eyes just to reject information which we got already from different studies, we know already a lot to know that those effects exist. First of all, they are harmful in some cases. In some specific conditions of exposure, they are harmful. Okay. And the question is, what are the mechanisms, what are the consequences, and how to avoid this? And that should be solved in huge programs like state programs or multinational programs. And that was what I'm talking to you now. That was written by me in a letter to the Swedish government in 2005. And after that, later it's not already for filming. In plaats van zijn aanbevelingen te volgen, moest hij een nieuwe job zoeken. Ook hier speelde zich hetzelfde scenario af. Onderzoekers die de groeiende industrie kunnen schaden, zijn niet gewenst. December 2013. Het proces in Washington komt eraan. De advocaten van de industrie roepen de rechtbank op om de experts niet toe te laten tijdens het proces. Onder andere door de algemeen niet aanvaarde onderzoeksmethode. Maar alle verzoeken van de advocaten van de industrie worden afgewezen door de rechtbank in Washington. Het team van experts kan zich dus rustig voorbereiden op de dagvaarding. In de rechtbank worden geen camera's toegelaten, maar onderzoeker Klaus mag wel aanwezig zijn. Nog 3 andere advocatenkantoren met 7 hersentumorzaken hebben zich bij de aanklagers gevoegd. Groepsvorderingen met duizenden slachtoffers worden voorbereid. Er staat veel op het spel, want de hele mobiele communicatie-industrie zit op de beklaagde bank. Het resultaat van deze zitting zal een weerslag hebben op de hele wereld van de mobiele communicatie. I think this industry is too big to fail.
You know, it isn't only the influence of the money of the industry or the financial power of the industry. It's what the technology has done to make people's lives better. I think that's a big deal. When you talk to people about their smartphone or their iPhone being dangerous, they're so dependent on those that they put up a shield. So it not only is the industry that is fighting the idea, it's also the individual users. In de zomer van 2014 keerde reportagemaker Klaus terug naar Washington. Zijn informanten hadden hem dat aangeraden omdat er iets op til was. En inderdaad, op vrijdag 8 augustus 2014 deed rechter Weisberg uitspraak. Over elke hersentumorzaak moet beslist worden. De belangrijkste aanklachten zijn: opzettelijke fraude, onzorgvuldige weergave, niet naleven van de garantie, inbreuk op de wet voor consumentenbescherming. Een belangrijke doorbraak na 20 jaar, want zo lang zijn George Carlo en zijn collega's hier al mee bezig. Van de eerste waarschuwingen van de wetenschap tot de bevestiging in de rechtbank. Met deze uitspraak van de rechter hebben de wetenschappers voor het eerst het gevoel dat hun onderzoek eindelijk door een officiële instantie ernstig genomen wordt. Let's read a quote. I mean, it says, even though the financial and social cost of restricting such devices would be significant, those costs pale in comparison to the cost in human lives from doing nothing, only to discover 30 or 40 years from now that the early signs were pointing in the right direction. There is a new chance to change the law. Well, of course, because in our system, litigation, the results of litigation makes new law. What the judge has decided here in this order is new law. Wow. So new law is being made at every turn. We're very fortunate that what the judge is doing is making new law that makes sense. Because a lot of times when the judicial system legislates, we have mistakes. But in this particular case, because the legislative system has not taken this issue up, because the administrative or executive system has failed to protect the public, now we have a situation where this litigation and this type of judicial proceeding is necessary to protect the common good. Het einde van de juridische strijd is nog niet in zicht. De advocaten van de mobiele telefoonindustrie gaan in beroep. Ze eisen dat de hoorzittingen van de wetenschappers nog eens opnieuw gebeuren. Dit was Telefax voor vanavond. Ik zie u heel graag volgende week terug.